niet door. De eerste klas rijtuigen bevinden zich aftrein de trein. Voor reizen binnen Nederland is een toeslag verplicht. Deze is verkrijgbaar in de automaat. Meine Damen und Herren, ICE International nach Oberhausen, Düsseldorf, Köln wird abfahren aus Gleis 2b. Die erste Klasse Dan ben je er wel sneller. Zet ze.